je het echt fijn vindt om zelf gewoon met je eigen dingen bezig te zijn, zelf dingen te mogen beslissen, dingen op te kunnen lossen en weet dat op het moment dat er problemen zijn, dat je dan echt hulp hebt en om hulp kan vragen en die krijgt, ja, dan is dit een uitstekende werkgever. Hallo en welkom bij een nieuwe aflevering van Even in de Lounge met. Vandaag zitten we even in de lounge met Bram. Hij is onderdeel van het supportteam en vandaag spreken we hem over het werken bij Hotec en over zijn privéleven. We gaan Bram nu ophalen. Hey Bram, vandaag hebben we in de lounge met Bram op de planning staan. Ga je mee naar de lounge? Oké, let's go. Hey, Hi. welkom in de lounge met. Dankjewel. Kun je jezelf eens voorstellen? Dat kan. Ik ben Bram, ik ben 37 jaar, ik kom uit Zevenbergen, ik woon daar samen met mijn vriendin en mijn zoontje van 3 en ik werk sinds 2,5 jaar bij Hotec op de support. Leuk? Ja. Hoe bevalt het op de supportafdeling? Ja, heel goed. Het is een uitdagende functie. Iedere dag is anders. Klinkt als een standaard antwoord, maar ja, het is echt zo. En ja, genoeg te doen om je bezig te houden. Ja, en wat voor dingen krijg je dan te maken op de supportafdeling? Waar hou je mee bezig? Wij doen eigenlijk alles wat binnenkomt qua vragen van klanten. Dus op het moment dat er al een systeem is geplaatst bij een klant, dan zorgen wij ervoor dat eigenlijk alles qua problemen die eventueel nog ontstaan, die opgelost moeten worden, onduidelijkheden die de klant heeft, dat opgelost wordt. En dat kan zowel per e-mail als per telefoon. En ja, wij merken dat we daar onze handen zeker vol aan hebben. Ja, en met hoeveel collega's werk je op de supportafdeling? Dat scheelt. Standaard heb ik 2 vaste collega's. Dat zijn Peter en Nicky. Die werken er allebei al een heel stuk langer dan mij. En afhankelijk van de drukte en ziekte of vakanties eventueel is het ook zo dat Jori, een van de monteurs, vaak nog invalt en ons helpt waar hij kan. Leuk? Ja. En wat vind je het leukste aan het werken bij Hotec? Ook de diversiteit denk ik in je functie? Ja, zeker. Nee, wat ik zeg, iedere dag is echt anders. Je weet nooit wat er 's ochtends als je aankomt voor je op de planning ligt en waar je aan het eind van de dag dan daadwerkelijk mee bezig bent. Ik denk dat de mate van verantwoordelijkheid ook wel heel fijn is. We hebben geen baas die ons echt in de nek hijgt en zegt jij moet nu dit doen, jij moet nu dat doen. Je merkt dat er echt, als je er een tijdje werkt, het vertrouwen is dat jij je zaken zelf wel goed op kan lossen. En dat jullie zelf alles wel aanpakken. Dat alleen waar nodig, wij weten waar we hulp moeten vragen. En dat werkt voor mij heel erg fijn. Ja, gelukkig. Dus dat is ook een heel groot deel voor jou wat meedraagt aan de sfeer en de hele beleving bij het werken bij Hotec. Dus dat je niet iemand hebt die boven op je lip zit van doe dit, doe dat. Je krijgt alle vrijheid, alle ruimte om te leren. Ja, ik denk dat het iets is wat je wel moet liggen. Ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die juist heel veel behoefte hebben aan die structuur van dan dit, dan dit, dan dit. En iemand die jou vertelt wat je precies moet doen. Dan ben je denk ik hier niet aan het goede adres. Maar als je het echt fijn vindt om zelf gewoon met je eigen dingen bezig te zijn. Zelf dingen te mogen beslissen, dingen op te kunnen lossen. En weet dat op het moment dat er problemen zijn, dat je dan echt hulp hebt en om hulp kan vragen en die krijgt. Ja, dan is dit een uitstekende werkgever. En als je eens jezelf op een andere plek zou mogen zetten binnen dit bedrijf voor 1 dag, welke afdeling zou je dan graag willen zitten? Dat is een goede vraag. Ik denk dat het voor ons wel interessant is vanuit de support om een keer op de verkoop, de salesafdeling te zitten. Juist omdat je er heel veel mee te maken hebt. Je werkt heel veel intensief samen, omdat er toch veel dingen zijn die toch een soort kruisbestuiving hebben. Dat verschillende klanten toch wel op verschillende punten door andere mensen in behandeling genomen worden. Die samenwerking is fijn, maar ik denk dat er vanuit beide kanten dat het denk ik fijn is om te weten wat je dan daadwerkelijk nog aan elkaar zou hebben. Omdat je dan meer weet wat er in elkaars belevingswereld speelt, hoe dingen gaan en hoe je daar misschien wat meer begrip voor kan krijgen voor sommige dingen. Dat je snapt, oké, dit gaat zo op deze manier en dat je nog beter samen kan werken uiteindelijk als team. Hoe vind jij deze lounge bijdragen aan de sfeer bij Hotec en hoe vind jij deze in het algemeen? De sfeer in het algemeen is volgens mij heel goed. Ik denk dat je, omdat je een klein team hebt, juist heel vrijblijvend met elkaar om kan gaan. Ik denk dat het type mensen wat er werkt daar ook wel voor zorgt.
Het is niet zo stijfjes als je misschien bij andere bedrijven zou verwachten. Er is ruimte voor een grapje, zolang er maar hard gewerkt wordt. En dat is iets wat iedereen, denk ik, heel goed snapt. En ja, een lounge als deze is natuurlijk fantastisch. Dat je hier lekker kunt zitten, heel veel ruimte hebt, heel veel comfort. Leuke spelletjes om uit te voeren in je vrije tijd. Ja, ideaal. Wat is de meest voorkomende vraag die je krijgt op de supportafdeling? Ik denk dat mensen die van ons sleutelsysteem gebruik maken, over het algemeen er goed mee kunnen werken. Maar je merkt ook dat er in hotels vooral heel veel verloop is. Dus het kan heel vaak voorkomen dat er weer een nieuwe medewerker is. Die krijgt een Hotech systeem voor zich en die heeft geen idee wat hij moet doen. Dus ik denk dat wij het uitleggen van het programmeren van een slot, of het simpeler nog het gewoon bijzetten van de tijd in de sloten, eigenlijk echt dagelijks meerdere malen allemaal doen. Dus dat is echt een riedeltje wat je inmiddels uit je hoofd kent en wat je eigenlijk blind kan doen terwijl je een kop koffie pakt. En dan heb je de klant nog fantastisch geholpen. Over een paar jaar, hoe zie jij de visie van Hotech over bijvoorbeeld 5 jaar? Ik denk dat Hotech toch wel steeds groter aan het worden is. Wat ik merk is dat het aantal projecten wat we doen meer en meer uitbreidt. Wat inhoudt dat ook de support die je daarvoor moet geven. De vraag daarna wordt gewoon groter. Merk dat we meer naar het digitale toe gaan. Echt de digitale toegang via de sloten, via de mobiele telefoons, is iets wat mensen heel fijn vinden, wat heel hard loopt. Waar nog heel veel uitbreidingsmogelijkheden zijn. En wat denk ik naarmate de tijd vordert, dat alleen nog maar groter zal worden. Dus ik vermoed dat als we 5 jaar verder zijn, dat we nog steeds de digitale sloten met de pasjes wel zullen hebben. Maar dat het echt mobiele telefoongedeelte, het inchecken en het gebruiken van sloten zonder dat je daadwerkelijk bezig bent met een pasje wat je in je zak hebt, dat nog een veel grotere vlucht zal nemen. En eigenlijk ook om eens gewoon te kijken naar de dingen buiten Hotech. Gewoon jouw stukje privéleven. Wat vind je leuk om te doen? Wat doe je graag in het weekend? Waar kijk je naar uit? Wat ik zeg, ik heb een kind, dus daar ben ik heel druk mee. Jongen is 3, bijna 4, Jelte. En daar gaat gewoon heel veel tijd en energie in zitten. Verder, als ik echt zelf vrije tijd heb, vind ik het leuk om veel te Netflixen. Ik probeer af en toe nog wat te gamen op wat spelcomputers als ik tijd heb. En begin een kleine Lego-verslaving te ontwikkelen. Dus ik merk dat dat ook een beetje getemperd moet worden misschien, omdat het een vrij dure hobby is. En dat is het eigenlijk wel. Ja, we zijn aan het einde gekomen van het interview van Even in de Lounge met Bram. Dankjewel voor jouw tijd en jouw verhaal. Ja, jij bedankt. Was leuk. Graag gedaan. Zeker weten. Oké, tot de volgende. Tot de volgende keer.